En daar staat: toen het nu avond werd, bracht men vele bezetenen tot hem, tot de Heer Jezus. En hij dreef de geesten uit met zijn woord. En die ernstig ongesteld waren, genas hij allen. Zeg allen. Opdat vervuld zou worden hetgeen gesproken werd door de profeet Jesaja toen hij zeide. En luister goed. Ik heb de profetie net gelezen van Jesaja. Hij heeft onze zwakheden op zich genomen en onze ziekten heeft hij gedragen. Ik zeg niet, ik heb geen fouten gemaakt. Ik heb fouten gemaakt, dat weet ik. Maar ik heb mijn Heere niet verlaten. Mijn Heer was vanaf dat moment mijn geliefde. Mijn Heer en ik. Dank u, Jezus. Als ik iets hoorde, ik hoorde iemand praten over dingen praten. Jesaja 53 wil ik lezen, gelovigen. Ik zal een paar teksten lezen. En dan kort iets over zeggen voor we aan de tafel des Heren gaan zitten. Die beroemde tafel des Heren. Het laatste avondmaal. Waarvan de Heer gezegd heeft, doe dit tot mijn gedachtenis. Zo dikwijls gij het brood breekt en de beker drinkt, verkondig u de dood van de Heere, totdat hij komt. Dus wij maken ons klaar aan de tafel des Heeren. We reinigen ons hart en onze geest om op gepaste wijze deel te hebben aan de tafel. Maar ik lees uit Jesaja 53 twee teksten. 4 en 5. Nochtans, onze ziekten heeft hij op zich genomen. En onze smarten gedragen. Wij echter hielden hem voor een geplaagde, een door God geslagene en verdrukte. Maar om onze overtredingen werd hij doorboord. Om onze ongerechtigheden verbrijzeld. De straf die onze vrede aanbrengt, was op hem. En door zijn striemen is ons genezing geworden. Ik ga het nog een keer lezen, maar dan in een andere vertaling. De basisbijbel. Ik weet niet of onze broeders dit hebben, maar ik heb het wel. Wij dachten dat hem dat allemaal overkwam, omdat hij door God werd gestraft. Maar hij heeft onze ziekten op zich genomen en onze pijn weggedragen. Hij werd mishandeld vanwege onze ongehoorzaamheid aan God. Hij werd geslagen omdat wij zoveel slechte dingen deden. Hij kreeg de straf
zodat wij vrede met God zouden kunnen hebben. Want vrede met God is heel belangrijk. Iemand die vrede met God heeft, zal kunnen toetsen. En die toetsing is, je hebt vrede met mensen. Want als je geen vrede kan hebben met mensen, hoe kan je vrede met God hebben? Die je niet gezien hebt. De mensen zie je. Zijn lichaam werd stuk geslagen met een zweep. Zodat wij genezing zouden kunnen krijgen van onze ziekten. Dank u, Jezus. We gaan nog verder lezen. Mattheüs 8. Mattheüs 8 is het Nieuwe Testament. Niemand zoekt Oude Testament naar Mattheüs. Mattheüs 8, vers 16 en 17. En daar staat: toen het nu avond werd, bracht men vele bezetenen tot hem, tot de Heer Jezus. En hij dreef de geesten uit met zijn woord. En die ernstig ongesteld waren, genas hij allen. Zeg allen. Opdat vervuld zou worden hetgeen gesproken werd door de profeet Jesaja toen hij zeide. En luister goed. Ik heb die profetie net gelezen van Jesaja. Hij heeft onze zwakheden op zich genomen en onze ziekten heeft hij gedragen. Hij heeft onze kwalen op zich genomen in de basisbijbel en onze ziekten heeft hij gedragen. En ik ga nog één tekst lezen uit Handelingen 10. Handelingen 10. Het is goed om de Bijbel te lezen. Vers 38. Daar zie je een geweldig woord. Geschreven. In de naam van de Heer. Dank u, Jezus. Petrus spreekt dat. Deze woord uit. En het is opgetekend door dokter Lucas. Dokter Lucas heeft al deze woorden van Handelingen opgetekend. Een arts. En daar staat het van Jezus van Nazareth. Hoe God hem met de Heilige Geest en met kracht heeft gezalfd. En hij is rondgegaan, weldoende en genezende allen die door de duivel overweldigd waren. Tot zover. Maar misschien wat ik ook heb in de basisbijbel, die heb ik ja. En die begon in Galilea. Nadat Jezus van Nazareth door Johannes was gedoopt. Die heeft hem gedoopt. En u weet, hij wilde niet gedoopt worden. Hij zei, ja, u moet mij dopen, zei Johannes. Maar de Heer zei, nee, no spang. Johannes, het betaamt ons alle gerechtigheid te vervullen. En toen doopte Johannes hem. En God zalfde hem. Toen met de Heilige Geest en met kracht. Hij ging door het land. Was goed voor de mensen. En maakte iedereen gezond. Die door de duivel gevangen werd gehouden. Want God was met hem. Het is soms zo als je een duivel uitdrijft uit iemand. Dat die genezing kan ontvangen. Er zijn een aantal mensen lopen rond. Die door aanvallen van de tegenstander ziek zijn. Want Satan is een leugenaar. Hij wil ons kwellen en martelen. Maar de Heer zei, ik ben gekomen om te genezen. Sommigen zeggen, als je kind van God bent, dan mag je niet ziek zijn. Zeggen sommigen. Maar de Heer zegt, hij heeft onze ziekte op zich genomen.
dan bedoelt hij dat we ziek zijn. En daarom heeft hij die ziekte op zich genomen. Als wij niet ziek konden zijn als kinderen Gods, dan zou hij geen ziekte op zich nemen. En ik heb een paar keer al gesproken en gezegd dat bijna iedereen heeft een of andere ziekte, kwaal. Oké? Alleen maar als je ouder wordt, heb je bepaalde gebreken. Ja, alhoewel. Oudere mensen hebben gebreken, maar vooral streken. Maar de Heer spreekt nadrukkelijk dat onze ziekte heeft hij genomen. Hij zegt genezende allen die door de duivel overweldigd waren. En vandaag bij het heilig avondmaal wil ik een belangrijk aspect benadrukken. Er zijn een paar dingen die belangrijk zijn bij het avondmaal. Maar heel belangrijk daarbij is de genezing. Want de Heer heeft geleden om onze genezing. Hij heeft echt geleden. Je hebt misschien die film van The Passion gezien. Voor zover ik mij kan herinneren, na mijn bekering van 17 jaar, is de enige keer dat ik naar de bioscoop ben gegaan, toen de Passion werd vertoond, ben ik geweest. Enige keer sinds mijn 17 jaar. Voor ik tot bekering kwam, ben ik ook een keer gegaan. Maar mijn vader beloonde mij. Ik was over met goede cijfers. Ik kon heel goed op school leren. Mijn rapporten die munten uit door 9's en 10's. En mijn vader was blij met mij. En hij zei, Stan, je mag gaan naar de bioscoop. Naar het Beatrice Theater. Kent zuster Lynch, kent dat. Van Mungo. Daar ben ik geweest, Beatrice Theater. En ik ben gaan kijken. Mijn vader die was een gelovige man. Hij heeft mij naar de 10 geboden gestuurd. Ja. Ik moest de 10 geboden gaan zien. Oké. Was goed voor mezelf, dacht hij. En na mijn bekering ben ik gegaan naar de Passion. Of de kruis. En je hebt gezien hoe de Heer gestreamd werd. Hoe hij bloedde. En dat gebeurde om onze ziekte. De Bijbel zegt door zijn streamen. Hij is gestreamd voor onze ziekten. En dat moeten wij heel serieus nemen. We moeten ons niet gaan neerleggen bij ziekte. Ik ben zeer bedroefd als ik hoor dat weer een jonge man van 55 jaar overleden is. En eigenlijk, pas toen zijn laatste dagen aanbrak, hoorde ik dat hij ziek was. Ik wist het niet. Ik zag hem zitten, hij lachte altijd. Ik ging soms een babbeltje houden met hem en zijn vrouw. En hij had een strak gezicht, weet ik nog. En daar keek hij me aan. Maar ik bleef met hem praten tot hij lachte. Maar ze hebben me nooit verteld dat hij ziek was. En toen hoorde ik het. En toen was hij binnen korte tijd was hij weg. En dat bedroeft mij ten zeerste. Vooral als mensen voor de tijd heen gaan. Als je 70 bent en doodgaat, dat kan, dat mag van de Bijbel. Iemand wordt 70 jaar. De sterken worden 80 jaar. De hele sterke, zoals zuster Spalburg, 90 jaar en ouder. Ja? Mooi. Iemand praat. Ja, maar het is niet erg. Dat is Spalburg, hoe gaat het? Je komt in de kerk, hè? 96? 97. Dus je hebt koningin Elisabeth overleefd. Ze wordt 13 oktober 97.
Als u een Spalburg, je mag opscheppen, is niet erg. Mijn schoonmoeder was 20 augustus 97. Ja, maar ze komt niet in de kerk. Ze is minder mobiel dan u. Dus jij bent sterker. Aha. Wanneer ga je naar Suriname op vakantie? November ga je naar Suriname. Dat is prachtig, zeg. Prachtig. Prachtig, zuster Spalburg. Oké. Maar de Bijbel zegt 70 jaar mag je gaan. Oké. En 80 jaar ben je sterk. Ja. Goed. Je ziet ook als je leest, de krant leest van al die beroemde mensen die doodgaan. De meeste zijn tussen 70 en 80 jaar dat ze sterven. Je leest vaak in de krant dat de 70ers doodgaan. Oké, dat mag. Maar als mensen voor de tijd sterven, is heel erg. Heel erg. Vooral als het kinderen Gods gaat. En daar moet er krachtig gebed en gelovig gebed moet voorop staan. Dat gelovigen niet vroegtijdig heen gaan. Oké? Ze moeten allemaal de 70 jaar halen. Zeg amen. Amen. Mooi. Want genezing is een geschenk van God. Door Jezus Christus. Hij heeft onze ziekten gedragen. Hij heeft onze ziekten op zich genomen. Hij heeft door de striemen onze pijnen op zich genomen. Allemaal zaken van geloof. En de Heer spreekt erover. Dat hij ons wil genezen. En zie, de genezing die de Heer hier noemt, gaat veel dieper. Is een genezing naar ziel, naar geest en naar lichaam. Wij houden ons bezig vandaag met genezing voor het lichaam. Maar zo'n genezing voor de ziel. En dat hebben heel veel mensen nodig om in hun ziel genezing te ontvangen. Hoezo ziel? Door afwijzingen. Wordt je ziel ziek. Afwijzingen. Door verwondingen. Mensen hebben pijn gedaan. Mensen hebben lelijke dingen van je gezegd. Vooral mensen. En sommigen zijn bezet door demonen en zeggen ze lelijke dingen tot je. Je hebt pijn gedaan. Oké. Teleurstellingen. Pijnig ook je ziel. Teleurstellingen. Frustraties. En waar men niet bij staat is boosheid. Er zijn mensen die krijgen woedeuitbarstingen. Sommige mensen kunnen om kleine dingen heel boos worden. Kleine dingen. Zijn verwond. Ze hebben dingen meegemaakt. Zijn verwond in hun ziel. En maken al deze dingen mee. Je hebt genezing nodig voor de ziel. Christus is ook daarvoor gestreamd. Dank u Jezus. En genezing voor onze geest. Maar onze geest heeft contact met de Vader. Komt door bekering. Je bekeert je. Het oude gaat voorbij, het nieuwe komt. Je bent een geheel nieuw mens. Ik weet ervan. Toen ik op die gedenkwaardige dag tot bekering kwam, was ongelooflijk. Het leek alsof de wereld veranderd was. Alles leek anders voor mij. Mensen kon ik gewoon lief hebben. Ook al hadden ze me pijn gedaan. Ik kon mijn ouders gehoorzaam zijn. Geweldig is dat. Toen dat bekering kwam, was heel bijzonder.
Alles veranderde. Als ik op straat liep, ik keek om me heen, alsof de wereld anders was. En iedereen heeft zo'n ervaring, had een krachtige bekeringservaring toen ik mijn leven aan Jezus gaf. Ik vertelde vorige week toen 2 vrouwen voor mij baden. Beide zijn bij de Heere. Ilse van Kanten en Detta Hiewit. Die baden voor mij in het gebouw van IPV. Een heel eenvoudig gebouw. Op een donderdagavond was er een bijbelstudie. En ik ging naartoe. En die zuster riep op tot bekering. En ik ging naar voren. Nog nooit bepaalde dingen gehoord. Die preek was heel anders, die preek. Ik hoorde woorden als Titus en Timotheus. Ik denk, deze mensen zijn valse profeten. Dat komt niet voor in de Bijbel. Nog nooit van gehoord. Maar ik was aangeraakt. En ik gaf mijn leven aan de Heer. En ik moet zeggen, God is mijn getuige. 17 jaar oud. Zelfs word ik 75. Ik heb geen dag mijn Heer verlaten. Hoort u dat? Ik heb God gediend met geheel mijn hart. Ik zeg niet, ik heb geen fouten gemaakt. Ik heb fouten gemaakt, dat weet ik. Maar ik heb mijn Heer niet verlaten. Mijn Heer was vanaf dat moment mijn geliefde. Mijn Heer en ik. Dank u, Jezus. Als ik iets hoorde, ik hoorde iemand praten over dingen praten. Ik luisterde goed naar jonge mensen die tot bekering waren gekomen. En ze zeiden iets, dit is niet goed. Ogenblikkelijk liet ik los. Oké. Want ik wilde met alle dingen God behagen. Ik wilde voor 100% met de Heere zijn. Dank u, Jezus. En God is mij genadig geweest. Als ik ga danken komende week voor die 75 jaar, kan ik zeggen, God is mij genadig geweest. Dat lied wat gezongen werd, hij is altijd met ons. Hoe is bijzonder. Dat is mijn lied. Ik hoop dat het volgende week ook gezongen wordt. Dank u, Jezus. Dank u, Heere. De bekering. Dat is de genezing voor de ziel. Er staat in de Bijbel, om onze overtredingen werd hij doorboord. Om onze ongerechtigheden verbrijzeld. Overtredingen en ongerechtigheden zijn zonden. Hij werd om onze zonden doorboord. Dank u, Jezus. We hebben Gods geboden overtreden. Wij zijn onrechtvaardig geweest in ons leven. We hebben onrecht gedaan aan God en mensen. Maar de Heer zegt, om onze overtredingen is hij doorboord. Om onze ongerechtigheden verbrijzeld. We hebben vrede met God. Daar was dat mijn lievelingsboek die ik gelezen heb. Vrede met God. Van Billy Graham. Vrede met God. Het is belangrijk dat iedereen door zijn bekering vrede met God heeft. Dat je altijd tot God kan naderen. Dat hij nabij je kan zijn. In je tegenwoordigheid kan vertoeven in de tegenwoordigheid van God. Dat je kan getuigen met Henoch. Henoch wandelde met God. Hij had een relatie met God. Dat is bekering. Een relatie met God hebben. Hoeveel mensen hebben een relatie met de kerk? Hebben een relatie met de voorganger en ouderlingen? Hebben een relatie met hun bediening, ja. Hebben een relatie met hun bediening, dat is sterk in deze tijd. Maar dat wil God niet hebben. Je moet een relatie met God hebben. Geef een applaus aan de Heer. Amen. Dank u, Jezus. Ziekte overheerst de wereld. Bijna iedereen heeft de een of andere klacht.
Vroeger kreeg ik een glas. Maar als je ouder wordt, krijg je een fles. Ziekte overheerst de wereld. Bijna iedereen heeft een of andere klacht in het lichaam. En steeds komen er meer ziektes bij. Miljarden worden in Nederland uitgegeven aan gezondheidszorg. Hoeveel vorig jaar? 48,6 miljard is vorig jaar uitgegeven in Nederland aan gezondheidszorg. En daarom is het van belang dat kinderen Gods gaan beseffen dat de Heer onze ziekte op zich genomen heeft. Het is de tijd dat wij de Heilige Geest, de Heiland, de ruimte geven. Ik zeg vaak de Heiland, hij is mijn Heiland, hij is mijn redder, mijn zaligmaker. Omdat ik graag naar de hemel wil gaan. Ik vind preken leuk, ik vind de kerk leuk, maar voor mij, ik wil naar de hemel gaan. Ergens. Dat is beter, man. Dat is beter, man. Beter. Het is nu de tijd dat wij de Heiland de ruimte geven in ons leven. Hij heeft onze ziekten gedragen. Ziekte is de grootste nood in de westerse wereld. Misschien de hele wereld. In andere landen is een armoedeprobleem. Ik ben pas geweest naar Ethiopië. Ik heb gezien de armoede. Ik begon, maar de broers met mij mee waren begonnen later ook, hebben heel veel geld aan mensen gegeven. Heel veel. Oké. Soms konden wij niet. Want we weten hoe dat werkt. Als je 1 persoon geeft en de auto staat stil, dan zijn tientallen voor je denkt. Je weet niet van waar ze komen. Je weet niet van waar ze komen. Ongelooflijk. Oké? Dus we moeten doorrijden. Maar het is gevaarlijk om in een openbare ruimte iemand geld te geven. Ik heb het 1 keer gedaan. De auto werd uit de garage gehaald door de chauffeur. En er kwam een jongen naar me toe met een weegschaal. Hij zei, wil je wegen? Iemand zei, het kost 1 bir. 1 bir is 5 cent. Ik zei, oké. Ik ging opstaan en tot mijn geluk, ik woog zwaarder dan de dag ervoor. Bijna 84 woog ik, terwijl ik nog maar liter 80 weeg. Maar gaat mijn kleren aan, denk ik. En hij gaf het me. Ik gaf hem 250 bir. Ik heb hem 250 maal dat hij zo had gevraagd. Wat deed de jongen? Hij rende weg. Zijn dag was klaar. Die jongen rende weg. Maar voor je denkt, van alle kanten stroomden zij naar voren. We hebben ze gegeven zoveel als we hadden, hebben we gegeven. Maar gelukkig kwam de auto en konden wij weggaan. Er is grote nood. Er is grote nood. Oké, ik schaam me voor mezelf. Dat God mij zo gezegend heeft. Terwijl ik al die armoede zie van mensen. Oké. Daar vanuit onze gemeente gaat er heel veel geld naar die arme landen. We doen het alleen maar aan zending.